Hallo, mijn naam is Mo Alkesap, arbeids- en organisatiepsycholoog bij EPAS. Vorige keer heb ik het met jullie gehad over de rol van de mens binnen de organisatie en hoe we onze medewerkers tevreden kunnen krijgen. Voor deze keer heb ik ook een tip die ik jullie graag wil meegeven. Naast dat we de medewerkers tevreden willen houden, willen we er ook voor zorgen dat de medewerkers goed presteren en dat iedereen resultaatgericht te werk kan gaan. Niets is belangrijker dan het hebben van één gemeenschappelijk doel. Dus, de tip die ik jullie wil meegeven voor deze keer is: bij de eerstvolgende bijeenkomst of vergadering die je hebt met het team, pak een stapel post-it notes en vraag aan iedereen om het gemeenschappelijke doel op te schrijven. Wat is de koers waar we heen willen voor de komende maanden? Nou, het zal jullie verbazen welke verschillende antwoorden naar voren komen. Als je alle post-its van iedereen verzameld hebt, zorg ervoor dat je dan toewerkt naar één gemeenschappelijk doel. Dat zorgt ervoor dat de neuzen dezelfde kant op staan. Daarmee creëer je ook gedeelde verantwoordelijkheid voor het doel. En kan je er ook voor zorgen dat medewerkers eigenaarschap nemen voor de verantwoordelijkheid die zij met iedereen hebben afgesproken. Ik ben hartstikke benieuwd hoe het gaat. Deel je resultaten met ons. Ben je benieuwd naar welke tips er nog meer zijn? Of heb je andere vragen? Neem dan gerust contact met ons op. Dank jullie wel!